Heb je er een beetje zin in? De tocht gaat zo dadelijk van start. Ja, we hebben er wel zin in. En wat heb jij met carnaval? Nou, ik vind het gewoon leuk om feest te vieren. Terwijl in de rest van Zeeland het carnavalsgedruis pas volgend weekend losbarst, is het hier in Henksdijk alvast begonnen. Een grote optocht zit er niet in, maar dat wordt dubbel en dwars goed gemaakt met een kinderoptocht. Want jong geleerd is tenslotte oud gedaan. Het is hier altijd de aftrap van het carnaval in Oost-Vlaanderen. En hier komen eigenlijk altijd de eerste creaties naar buiten, dus dat is altijd heel leuk om te zien. Hij is de politie en wij zijn twee boeven. Ben jij de politie? Ja. Dan heb jij wel een mooi pak aan. Ja. En hoe zijn jullie op dat idee gekomen om dit te maken? Ja, we hebben het verzonnen. Het gaat ook om de mooiste versiering, hè? Of om de mooiste wagen. Wat denk je, gaan jullie winnen? Dat hopen we wel. Maak je kans, denk je? Ja, denk het wel. En heb je verder nog andere mooie wagens gezien of mensen die mooi verkleed zijn? Ja, daar. En nog ergens anders en zo. Maar uw installatie werkt bij ons zijn, hè? De kinderen die je hier al ziet lopen, die zie je daar later terug in inbouwgroepen voor echte grote wagens. Dus wat je hier ziet lopen is eigenlijk de toekomst wel voor het carnaval. Wat ben jij vandaag? Een kapper, Een kapper. En waarom? omdat het carnaval is. Nou, je ziet er wel super cool uit, moet ik zeggen. Dankjewel. Hoe lang zijn jullie bezig geweest met dat pak en die smink? Heel lang. Ja? En ook nog een mooie wagen zie ik. Hebben jullie die helemaal zelf gemaakt? Ja. Hoe word je eigenlijk prins carnaval? Ja, in de eerste plaats, als de prins mee stopt, dan komt er dus een vacature vrij. En dan kun je zeg maar kenbaar geven dat je prins wil worden. En bij ons was dat 2 jaar geleden, waren er meerdere. Dus dan komt er een echte verkiezing, waarbij alle leden dus een stem mogen uitbrengen. Een echte strijd. Een echte strijd, ja, ik had inderdaad flyers gemaakt en het bestuur van een biertje voorzien. Dus ik bedoel, ja, alle kansen aangegrepen om het te worden. Het is gelukt. Dat is gewoon omkoperij volgens mij, met bier. Nou, ja, dat is een beetje politiek, zullen we maar zeggen. Hè? Ja, precies. Nou zijn hier ook prinsen hè, van verschillende dorpen. Zou jij later ook prins carnaval willen worden? Nou, niet per se. Nee, waarom niet? Nou, eigenlijk, ik doe liever zelf mee in zo'n kar dan bij de Prinsenwagen. Wij geven les onder andere ook op scholen, de basisschool in Kloosterzande. Om daar de gebruiken van carnaval, het verleden van carnaval, cultuur, geschiedenis en het huidige carnaval, om daar wat mee te doen. Dit jaar worden we ook geholpen door de wagenbouwers, vorig jaar ook al trouwens, knosselaars en de feestbeesten van Kloosterzande om een bouwkleding te geven. Dus de kinderen leren dus bouwen, zou ik maar zeggen. En daarmee hopen wij dat ze enthousiast worden, hun ouders enthousiast kunnen maken, want die hebben ze natuurlijk nodig, zeker als ze zo jong zijn. En dan weer toekomstige wagenbouwers te hebben. De eerste prijs, we zijn er geknipt voor. Waar is het?